En na 3 overwinningen op Riegen maakt Cambuur beziek om echt in een topclub een goed resultaat te halen. En een topper is Eindhoven, want de ploeg zit op nummer 3 in de Jupiler League en doet het hele seizoen al goed. Het zou net een spectaculaire eerste helft worden daar in het Jan Lauwe stadion. Hier is Melvin de Leeuw zijn tegenstander wat te vlot was, maar keeper Swinkels kan redden. En er binnen de lietse mogelijkheden die ter doggen in het begin van die wedstrijd. Dit is Eindhoven, mooi Lucius, bij Paridaans. En hier komt de gerustste kans van de eerste helft. De bal komt bij Van Bellen naar het oerstapje van Kots en de Belg weet die bal nog te missen. Een prachtige mogelijkheid voor Eindhoven om in de eerste helft op een vastsprong te komen. Maar Van Bellen die mist hopeloos. En zo bleef het 0-0 in een wedstrijd waarin de tactiek doorgaan hier. Dit is Ernest Faber, de coach die het vertrokken is naar PSV. Hij zegt van de tribune hoe hier een uitval komt van zijn ploeg via Walkens. Het schot is net onaardig, maar Robert de Loeke kan het vrij eenvoudig pakken. En zo eindigt de eerste helft in een 0-0 staan. 4 minuten naar rest wordt de wedstrijd Iepenbrutsen. Hier is de paas van Van Boksel. Naar Schepers, die liet Lucius staan. Hier komt Van Kouwen heen en het dan een prachtig schot in de rechter. Keeper Swinkels die schuchter wol naar, maar ik kan er net meer bij. Een prachtig doelpunt van Bob Schepers. Misschien een beetje lucky, maar hij telt wel en hij is mooi. 1-0 voor Cambuur. Ja, volgens mij de back die ging wat verder naar voren. En Boxie die onderschepte hem. En toen paasde hij mij in. Toen kwam ik volgens mij trippelde ik naar binnen. Ik schoot hem met rechts erin. Dus lekkere goal, ja. Lang ging Cambuur net geniertje van die vastsprong, want hier is de paas van Lucius op Kots. Van der Laan wat neer te dwan, want in de 16 meter en Kots profiteert. 4 minuten na de openingstreffer van Bob Schepers zet de tussenploeg de stand weer in liekwicht. De paas van Lucius, altijd Lucius, de routinier van Eindhoven. Van der Laan wat neer te dwan, maar dan weet hij dat hij een penalty krijgt en een rode kaart. En Kots profiteert en passeert de Loeke. 1-1 de stand. En dan gaat Eindhoven op jacht naar meer. Hier is de kopbal van Kots. Daar hier ik wel wat meer in zitten, maar hij kopt hem samen jocht in de handen van Te Loeke. Kots, hij weer nog een jellierk actief voor Cambuur. En diezelfde Kots die gaat er hier weer van terug. In het duel met Van der Laan. Van der Laan die weet dat duel te winnen. Docht het wat ingewikkeld, maar rekkert de onvaller van Eindhoven al kwijt en kan dan vrij uitverdedigen. Maar dan gaat het mis, want de paas hier op El Macrini is net lekker. Daar is hij weer. Lucius pikt de bal heel handig op. Leidt hem breed naar Kots en die is net een misseizoen ze. Maar de onvaller van Eindhoven docht het wol. En hier zwijnt Cambuur voor de tweede keer. De paas van Sondan op een nij op Kots. Hij is net boet een spul, maar teruggaan. Houdt het oersjoch. Sjocht de inkomende van Kouwen. En ook die weet net te scoren. En Cambuur zwijnt een aantal keren achter elkaar. Want wat binnen dit enorme kansen voor Eindhoven. Nog 1 keer zet de thuisploeg gewoon. Maar de lange bal van Rossen op een nij op Kots. Hij neemt hem prachtig gewoon, maar mikt hem er op Nijhoor hinnen. Dus pakt Cambuur een lucky punt in Eindhoven. Als je de laatste fase van de wedstrijd kijkt, dan kun je blij zijn met een punt. Als je het geheel ziet vanaf de 0-1, denk ik dat er meer in had gezeten voor ons. Als je wat zuiverder, meedogenlozer bent in de eindpaas. Er zit een 0-2 er eerder aan te komen dan de 1-1. Die 1-1 die komt uit het niets. Daarna mag je van geluk spreken dat je met een punt hier weggaat.